Yo mensen, super tof dat je maar kijkt bij deze gloednieuwe video. Ik heb super veel Minecraft opnames opgenomen een paar weken geleden. Maar helaas heeft mijn computer ze niet opgeslagen. Dus ik ga dus deze video allemaal laten zien wat ik vooral heb gedaan in een paar opnames. Om mij maar daar 3 opnames of zo. Helaas, mijn excuses hiervoor. Maar dan veel plezier met de video. Now I'm finally right here with you. Nou, daar ben ik dan. Ik heb het wel even dag gemaakt. Maar wat ik heb gedaan, ik heb de villagers meegenomen van die village. Ik heb ook trouwens alle bedden weggehaald. Oeh, ze zijn er bezig. Dan laat ik ze echt met rust. Dus ze waren daar, zeg maar zo. Ik heb ze meegenomen. Ik wou ze maar een beetje een eigen village starten. Want die village vind ik zo mooi. En dan heb ik hier een automatische farm gemaakt. Kijk eens aan, van meloenen. En ik denk van, ja weet je wat. Ik ben gewoon veel te lui voor, dus ik heb het gewoon gemaakt. En dan, ik hoop dat mijn villagers dus een beetje gaan uitbreiden hier, want dat mag wel. Want wij hebben een beetje weinig villagers, moet ik eigenlijk zeggen. Maar dat zal wel goed komen, er zijn nog heel veel villagers daar. I don't know waarom ze daar staan. Waarom ze niet hierheen komen, maar hebben jullie tips daarvoor? Laat het zeker weten, ik heb hier trouwens ook koeien. En er is trouwens iemand nieuw op de server. En ik heb ook gezegd dat ik... Dat ik nog iemand zal lopen toevoegen, maar ik zag één reactie, die wil ik best wel aan toevoegen, dus die ene reactie wil je dan eventjes nog iets zeggen onder de video, want dan weet ik het zeker. Oh nee, niet exploderen! Nee, ik heb echt een pijl en boog nodig, jongen. In plaats van dat er met die iron sword van mij, nee. Vraag. Ik heb trouwens heel veel iron gemined. Ik heb echt heel veel iron gemined. In die opname heb ik echt heel veel iron gemined. Dat ik laten we zien. Oh nee, jij gaat niet daar staan, creeper. Oh man, we moeten echt, als deze stad helemaal af is, ik ga echt super veel licht neerzetten in deze stad. Echt. Oh, die rotcreepers allemaal die rondlopen. Waarom fikken ze niet af? Ik heb liever dat, zombies... blijven leven in de middag. Oh, hij doet het. Yes, we have melons. Ik wil dus zo en een beetje eten, maar ik heb liever dat zombies blijven leven. Dat vier zombies blijven leven in plaats van heel de tijd die. Oh, ik heb een pijnboog. In plaats van creepers. Creepers mogen wel fikken. Waarom ik nog meer eten eet? I don't know. Ik heb heel veel chest. Ook een trap chest. Hoe dan? Ja. Oh ja, die had ik er neergezet om ernaast te kunnen zetten. Dat klopt. Dat moest je met redstone al doen. Ja, waarom gooi ik hem dan weg? I don't know. Ik gooi hem wel van mijn rommel. Ik ga naar mijn rommel. Ik heb nog 3 van deze dingen. Ik kan er nog eentje maken als ik wil. Maar ik vind het zo wel goed. Dan gaan we echt gewoon een keer echt veel van deze dingen maken. Gaan we gewoon dit wordt dan zeg maar meer de... Zullen we zeggen dat dit dan meer de machinekant wordt hier. Of dat kunnen we in het dorpje ook maken. En we moeten echt een muur om onze baas nu zetten. Want dadelijk komt een keer iemand heen. Als er iemand hier op deze server zit. Oh nee, regen, help. Je kan alleen slapen tijdens thunderstorms. En ik heb trouwens ook koeien hier. Daar heb ik een beetje ook... Of had ik dat al? Dat weet ik nog niet meer. Maar ik heb er sowieso wel van. Nou, ik heb... Ja, weet je wat? Dan moeten we nog even een flinke farm maken voor die farmer daar. Want we hebben nou 1 farm. Hier bij mij slaapt 1 villager. Dat vind ik niet heel erg. Maar ja, hier hebben we heel veel bedden. Dus er is nog genoeg ruimte. We hebben eigenlijk heel veel brood nodig. Eigenlijk moeten we een automatische farm maken. Alleen die vind ik veel... Ik heb hier echt al heel veel uren aan gewerkt, zeg zo. Dus eigenlijk moeten we eventjes kijken dat, iemand dat kan doen, want anders ga ik daar buiten de opname zelf doen. Wat verkoop jij eigenlijk? Waarom zijn ze allemaal niet zo goed? Emerald, dit. Nope. Pik. Ik ga mijn eigen farm werken. Dan weet je wat, doe ik dat later wel. Dan maken we er gewoon echt gewoon een eigen farm van met gewoon van die hekken eromheen. En dan een ijzeren iets waar ze niet doorheen kunnen, villagers. Daar maken we gewoon echt een hele eigen farm van.
kan hier bouwen, weet je wel, ik doe het nu al gelijk. Zo, dan halen we dit alles gewoon weg. Dan halen we alles gewoon weg hier, zo. En dan kunnen we dadelijk ja, flink wat brood maken. Want dan kunnen we de village uitbreiden, dat wil ik wel. Want dan kan ik meer verkopen. Ja, zo. Prima. Dan maken we nu nog wel even een openbare farm van. Dan maken we dit wel even mooi recht zo. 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 Ik denk dat ik dit ook misschien in de... Ik denk dat ik Minecraft misschien in de stream ga doen. Die aankomende stream die eraan komt. dus woensdag dat ik denk gewoon Minecraft ga doen. Dat ik dan misschien iemand ga toevoegen. Of drie mensen of zo. Ik zeg maar wat. Zo. Dan gaan we nou even nog hier een beetje plat maken. Zo. Toch? Ja, weet je wel. Maak je het gewoon helemaal plat in de... Oh, die paarden jongens, een zoeie kant. In die afgelopen opnames heb ik ook al eentje gekild. Ik weet niet. Ik vind die. Ik weet niet, ik wil geen paard hebben. Dus die dingen gaan kei snel dood. Die dingen gaan iets te snel dood. Dus ik kan gewoon liever zelf op mijn lama benen lopen. Echt, het is echt tijd voor time with armor. Ik wil voorlopen voor de rest. Nou, eigenlijk loop ik al voor. Maar niet overdreven erg als we daar zo zouden joinen. Zo. Nou, ik vind het zo even goed zo. Dan maken we sowieso. Oh, hier alle gras en alle gras. Godverdamme. Gras. Ja, dan maak ik gewoon dit gewoon helemaal die farm, want dan heb ik gewoon even ook een paar farm voor iedereen. Zou ik zeggen. Een iron golem farm wil ik ook. Maar zoveel ben ik nog niet. Nou, op het moment heb ik iron genoeg, dus ja. Dus eigenlijk is dat echt nodig, een iron golem farm? Dat weet ik niet. Dan mogen jullie ook al even mee bepalen. Dus daar halen we even. Oh, zo. Dan maken we sowieso... even kijken, kan we hier zo... Nee, hier wil ik dan beginnen zo. Dat doe ik eentje neer. We gaan sowieso... Even een infinite water source maken. Weet je wat, dan maken we daar wel gewoon van en die houden we daar gewoon. Dan wordt het even een sun. Ja, boeien. Oh, een sun dadelijk. Of en dan 1, 2, 3. Dan hier. Dan 1, 2, 3. Hier nog één. Toch, je hebt toch een bereik van 3. 1, 2, 3. Hier. Weet je wel, ik irriteer mij er ook wel aan. Zo. Oh. Beetje buggy. 1, 2, 3. Nou, weet je wel. Nee. Oef. Het loopt maar helemaal pletter hier. En hier dan weer zo 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hier eentje. En nu is het makkelijk even eten. En dan zetten we er hier een neer. Zo. Helaas spelen we geen andere YouTubers op deze server. Oef. Het zou wel leuk zijn, of niet? Dat er gewoon andere YouTubers hier op komen te spelen. Oh, snel dicht, maar dicht. Top. Beetje verkouden trouwens, dat gaat. Weet je wat? Overleven zal. Zo. Ja, ik knip het er niet uit. Ik wil gewoon dat alles, dat jullie wel alles zien zonder dat ik cheat. Yeah. Maak we hier zijn nog mee. Top. Gelol. Ja, toppie. Dan pakken we deze. En dan maak ik 1, 2, 3. 2, 3, 4. Maak je sowieso even omhelzing ervan. Dat sowieso. Oh, uit mijn pot. En doe in de pot. Yes, wat leuk. Yes, wat leuk boys. Maar alleen, dit is ook even een vraag aan jullie. Want ik weet dat sommige kijkers het wel... wel, hoe heet dat, fijn vinden met dat...
knippen in de video, maar anderen ook weer niet. Dus, ook, wat willen echt de meeste mensen? Dan ga ik even stemmen van willen jullie nou echt dat ik mijn video's ga knippen van de Minecraft Survival of niet? En daar ga ik eventjes naar kijken. Ik ga nu even, trouwens ook even slapen, ik ben net bezig, ik ga nu weer pitten. Al die villagers zijn er binnen, ben ik blij mee. Oh, jij stopt pitten. Oh, godsamme. Het is mijn bed, man. Ja, dat wordt ooit gewoon zeg maar een tweede huisje eigenlijk voor mij, want ik ga echt een keer een nieuw huis bouwen. En wat vind je van dit huis? Echt mooi, hè? Yes, het is eigenlijk gestopt met dat regen, dus, hè? Jezus. Nou, het normale leven gaat weer verder. Oep, oep. 3 en 9. Maar ja. Dus moet er nou wel ingeëdit worden of niet? Dat is dan mijn vraag aan jullie. Maar ja, we gaan wel zien. Maar dan hou ik in deze video dan, zeg maar, knip ik dan niks. Omdat juist ook een paar mensen zeiden onder die video van, ja, knip, liever niet knippen. Dan zeg ik, ja, is prima, maar er kwam ook een paar reacties tegen van, toch liever knippen, ja. Dan ga ik, dan moet ik nou echt even over stemmen. Want tijdens mijn streams kan ik sowieso niet knippen. Dus dan, ja, moeten we nog even kijken. Wat jullie fijn vinden. Want als ik niet knip heb, hebben jullie wel hele lange video's. Ja, daarom ben ik. Zo, doe ik echt een flinke farm dit, joh. Zo. Oh man, die creeper. Een krepert. Oh, wat jammer. Oh, wat jammer nou. Tik. Nog één slag. Tik. Yes. XP. Bijna level 20 ook, hè. Zo, die hoog aan snel, die gaat ook snel kapot, zeg. Jezus. Ik denk dat hij nu kapot gaat. Ik wist het. Ja. Moet je helemaal lopen. Jongen, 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 leuk, hè. Maar ja, dit heb je dan weer wel, hè. Als ik mijn video's niet knip, dan ben ik er niet in één keer. En dan zie je heel de tijd mee hoe ik dingen maak. Dus ja. Maar ja. Andere mensen vinden dit het leuke dan, ach ja, weet je wat, ik hou het maar gewoon lekker zo. Zo. Maar nog steeds de vraag. dan halen we dit allemaal eens weg, zo. Pop, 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 pop. Allemaal rustig weghalen zo. En wat vinden jullie van het Nederlandse weer van nu? Het regent veel, hè? Echt niet leuk gewoon. Heel irritant. Nou, ik ben geen regenfan, nee. Mensen houden soms wel van regen, dat klopt. Nou, af en toe is regen niet erg of zo, maar niet zoveel. Nou, echt bijvoorbeeld in de zomer vind ik regen op zich niet echt, vind ik echt niet erg. Maar dat is best redelijk zeldzaam als het dan best redelijk zeldzaam. Zo. En dan komt er morgen weer een Amsterdam stad video online, dus dat komt goed. Ja, wat komt nog meer op mijn kanaal? De livestream komt woensdag sowieso. Ik denk dat ik donderdag ook nog een video ga maken. Want dan ben ik wat eerder uit, dus dan... Hallo Server Pro. Ja, I know, ik heb hem gemaakt op Server Pro. Leuk, hè? We halen het gewoon lekker erin. Geen knip, no knip. Behalve als ik een mailtje binnen krijg. Maar dan komt hij vol in beeld. Ja. 1 boommeel. Yes. Zo. Dan moet ik nog even, ik moet nog iets hebben eigenlijk. Of niet? Nee, hè. Licht. De zon. Hallo koeien. Nou, ik wil gewoon die bel gewoon gestolen van die mensen. Wat koop je eigenlijk? Oh, een kaart, dat is wel nice. Hey, papier trouwens, die heb ik ook gedaan. Hier, hoppa. Dan kan ik papier kopen bij die gozer. Maar ja, ik ga dit nog wel even verder uitbreiden hoor. I know, het ziet er niet heel mooi uit als ik het zo plaats, maar dat komt nog goed. Dat komt goed.
Ik ga kiezen een hele... Moet ik een keer een automatische sugarcane farm maken? Willen we dat? Dat wil ik wel eigenlijk. Hey, een zaadje bij. Zo dan halen we ondertussen gewoon echt altijd als ik loop, haal ik er een beetje van die bloemetjes en altijd weg. Dan heb ik heel irritant van. De hoge gras. Dan wordt het daar gewoon echt een platteland. Oh, het regent nou heel hard buiten. Kom een beetje. Ik zie eten ondertussen. Nee, zo, ik ben heel irritant met dat vlees in beeld. Ja, een beetje opfleuren. Zo. Zo, en dan hier een bloemetje. Nog dingen te doen op het moment. Niet echt heel veel. We hebben een beetje eten, dat is mooi. Dit ding gaat gewoon lekker nog zijn werk. Ik ga denk ik een keer een tutorial geven of zo. Doe je met die ding bouwen, ik zeg allemaal. Kijk, maar zijn er trouwens nog villagers daar binnen? Ik denk het wel, want er zitten lopen nog keiveel werkeloze villagers. Waarom ze hier blijven? I don't know. Ik neem wel even die zaadjes van me mee, ja. Dat ze heel leuk vinden. Maar in ieder geval, ik ga dat leuk vinden, nu niet. Zo. Maar zo erg vinden ze het niet zo te zien. Hey, wortels. Oh, we kunnen ook een keer een wortelfarm maken, ja, dat gaan we ook doen. Maar die andere is gewoon puur brood. Hallo, I'm going. Kom maar lekker met mij mee. Mij zijn de villagers. Ja, hier ook. Maar hier is het saai. Kinky. Zo. Nou, dat waren de farms, zullen we zien. Niet heel veel farms daar. Nou, ondertussen hebben we wel weer meer zaadjes. Daar ben ik blij mee. En ik denk die villager daar ook, die boer die er loopt. Ik heb nog niet echt villagers erbij, dat doe ik daar niet in tegen. Dat zou ik wel willen. Want dan kunnen we een echt dorpje gaan beginnen. Want nu is het meer gewoon één huisje met heel veel bedden erin. Maar ik denk ook wel echt ook gewoon een hele grot gaan maken met alleen maar bedden erin voor villagers. En dan maken we er buiten allemaal werkdingetjes en al. Of ook van die mooie huizen gaan we neerzetten. Dat is wel vet. Zo, kijk eens aan. Misschien wil ik ook een keer echt een beroemd ding namaken. Bijvoorbeeld de Eiffeltoren, ik zeg maar. Of de Big Ben. Ja, dat is gangster. Empire State Building. Ja, dat wordt wel heel veel. Wordt heel veel blokken. Nee, Sunsun. Zo. Nou, dan pak ik nog even van die farm. En dan, dus zal deze village ook heel leuk vinden. Kijk dan, hij geniet er echt van. Dat ik stil van hem. Hij geniet ervan. Dan hoeft hij zelf niet meer te werken. Maar ja, toch nog zijn farmen. Zo. Hallo. Dank je. Tik, tik, tik. Zo. Toch weer even extra zaadjes erbij. Gaan we die nog even planten? En daar is ook een eentje gewoon één klaar die ik de ding heb gegeven. We hebben er even brood van en dan gaan we die even die villagers wat brood geven en dan hoop ik dat ze gaan uitbreiden. Zo. Tik, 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 tik. Zo. Dan gaan we er even brood van maken. Ja, in de aankomende video's gaat er heel veel gebeuren aan het dorpje, denk ik. Dat weet ik eigenlijk wel zeker. Voor mij kan ik heel veel brood maken, hoop ik. En dan ga ik er gewoon allemaal geven. Nou, niet alles, maar... Kijk eens, boys. Is brood aan jou. Godsamme. Echt. Stomme villagers zijn hier allemaal weg. Hier, pak! Pak het! Nu jij! Pak! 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 Oh, man. Pak, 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 pak. Ik geef alles, ik geef alles. Ik pak. Bereid uit. Bereid uit. Nou, mensen, dan was dit de video. Vergeet zeker geen duimpje omhoog te doen. Vergeet ook niet te abonneren, dat zou echt super tof zijn. En dan zie ik jullie de volgende keer weer in een nieuwe video. Later. Now I'm finally right here with you.